Oh, paal, denk ik. Het was in ieder geval hard. That's what she said. Dagelijks HD. Yo mensen, welkom bij een nieuwe 1001 manieren. Vandaag heb ik een hele speciale video voor jullie. Want vandaag heb ik een soort van 1001 challenge voor jullie. Het zit namelijk zo. Ik heb best wel slechte ogen en daarom heb ik lenzen in. Om het even te bewijzen. Dit is een lens van mij en mijn ogen zijn -3,5. Ik heb namelijk een paar challenges voorbereid. Of dingen die ik zometeen kan gaan doen. En het leuke is dat ik zometeen mijn lenzen uit ga doen. En dan ga ik het gewoon zonder lenzen spelen. En jij denkt natuurlijk van, ja, hoe ziet het er dan uit voor mij? Als ik mijn lenzen zo meteen uitdoe, dan ziet het er ongeveer zo uit voor mij. Dat is best lastig om dan GTA te spelen. Dus daarom gaan we challenges doen. Ik ga live op camera mijn lenzen uitdoen, om te bewijzen dat ik ze ook echt uitdoe. Hier is mijn bakje. Ik ga nu mijn lenzen uitdoen. Dat is 1. Die gaat erin. En dit is 2. Zoals je ziet. En die gaat ook hier in het bakje. Holy shit, ik zie echt weinig. Hier heb ik het bakje met mijn lenzen. Ik zet hem hier achter me neer en ik kom er niet meer aan. Heel de aflevering niet meer. Zo, die blijft daar staan. En ik kan natuurlijk wel een klein beetje zien wat ik doe voordat ik de challenge begin. Dus daarom heb ik een super sexy bril. De eerste challenge die we gaan doen is ontsnap aan 5 sterren politie. Dus ik voer de cheats in om 5 sterren politie te krijgen. En dan zet ik mijn bril af en dan gaan we overleven. Ik heb 5 sterren, ik zet mijn bril af. Ik zie geen flikker. Let's do this. Ik kan de tekst niet eens lezen die op beeld staat. Kom op, man. Is dit een invalide parkeerplek? Ik ben blind. Ik zie niks. Oh, dit is echt lastig. Hier ga ik ook echt zulke dikke kop aan van krijgen. Holy shit. Oh, dat is een muur. Holy shit, man. Ik kan ook op mijn map niet eens zien waar de politie is. Want ik zie niks. Wojo. Oh, wow. Dat was... Wat gebeurt hier allemaal? Het is dat die lichtjes een beetje blinken, weet je al. Anders zou ik het echt niet hebben gezien. Heuveltje af. YOLO. Dit is zo stom. Dit is zo stom. Hij blijft gewoon zitten in zijn cabrio. Hij heeft zijn riempje goed vastgedaan. Zullen we naar het vliegveld gaan? Als ik het vliegveld überhaupt kan vinden. Is dit het vliegveld? Ik hoop het, want ik zie het namelijk niet. Is dat een muur? Ja, dat is een muur. Holy shit, dat is een boom. Waarom zit ik vast op een muurtje? Oh, nee. Wat gebeurt hier? Nee, ik zit vast. Oh, ik ben eruit. Oké, mooi. Dat is weer een muur. Kom op, zeg. Komen al die muren vandaan? Dan kan ik mijn levensbalkjes niet zien. Nee, mijn auto. Oh mijn god, ik moet een andere auto gaan stelen, want dit schiet niet op. Zien jullie een andere auto? Oh, daar rijdt het er eentje. Oh, dit is echt iets wat ik nooit in mijn leven meer ga doen. Oh, wat een succes. Rijden. Kom. Ik ben dood. Holy shit. Ik kan niet eens lezen dat daar wasted staat. Zo erg is het. Ik heb een hele avond dikke kop uit, man. Ik zet mijn bril maar even op, want we gaan de volgende challenge doen. Waar had ik nou die waypoint neergezet? Nou, het kwam in de buurt. We gaan met dit vliegtuig opstijgen. En dan gaan we proberen een brug uit te zoeken waar we onderdoor gaan vliegen. Nou, dat gaat wat worden, jongens. Ik zet mijn bril weer af. Laten we proberen op te stijgen. Dat lijkt me ook wel een challenge op zich. Nou, dit gaat nog wel redelijk. Ho! Raakte ik nou bijna iets? Oké, nu moeten we een brug zoeken. En waar vind je een brug? Ja, bij het water misschien. Oh, dit is een brug. Een soort van. Oké, dit gaan we gewoon doen. Let op. Oh, oh. Ja, ja. Poging 2, bril gaat weer af. Tijd om weer een brugje te zoeken waar we onderdoor kunnen vliegen. Dit is dat kanaal waar ik net ook was. Wat, raakte ik nou net bijna iets? Ja. Oh shit, nee, dat is een toren. Holy fuck. Ho. Close call. Oh goed, we leven nog. Oké, hier gaan we gewoon onderdoor vliegen. Dit moet toch wel lukken, jongens. Dit moet... Oh, kijk eens aan, joh. Het lukt gewoon. Hoppatee. Nou gaan we door, hè. Nou gaan we de volgende brug pakken. Volgende brugje. Hopperander door. Geen probleem. Ik doe het gewoon altijd zonder lens in. Hier, met een trucje erbij. Volgende brug. Kom maar, hoor. De volgende. Ja, hoor. Hier. Ja. Nou ja, het is in ieder geval gelukt. Toch moeilijker dan ik dacht eigenlijk. Volgende challenge. Ik denk dat jullie al kunnen raden wat ik ga doen. Oh, kijk, wat een mooie zonsondergang. Maar nee, daar kwamen we niet voor. Want als ik mijn bril afzet, dan zie ik heel die fucking zonsondergang niet eens. De challenge die we gaan doen, steal een jet. Dat is echt gewoon, ja, de challenge die iedereen wel een keer gedaan heeft. Maar nu ga ik het zonder bril doen. Let's go. Eens even kijken. Dat was het poortje. Ik zie alles zo laat, hè. Dat is niet normaal. Zo, hier. En dan hopen we ook dat er een jet staat. Want ik kan ze niet in de verte zien. Want ja, ik zie gewoon niet zoveel. Oh, toevallig staat er hier eentje. Nice. Dit is sowieso wel een van de makkelijkste plekken om een jet te stelen. Als je ooit een jet wilde gaan stelen. Is dat misschien een goede tip voor je? Even kijken of ik die man hier voor me kapot kan schieten. Nou, ik schoot wel iets kapot. Maar volgens mij was het een Titan. Maar dat weet ik niet zeker. Want zover kan ik niet kijken. Oké, we zijn in de lucht. De jet is gestolen. Dat hebben we dus mooi gedaan. Laten we ook meteen de vorige challenge doen. Oh, ik wou onder die brug doorvliegen, maar we worden uit de lucht geschoten. Dus dat is niet zo handig. Ik spring eruit, doei. Ik ben afdoen. Heb ik een parachute? Nee. Oh, dit gaat zo pijn doen, jongens. Oh mijn god. Ik leef nog. Wat?
Hoe kan ik zo'n val overleven? Of lijkt het gewoon hoger doordat ik niet zie waar ik ben? What the hell? Wat is dit voor onmogelijkheid? Franklin, je bent onsterfelijk. Doe er iets mee. Je hebt talent, jongen. Ga naar, weet ik veel, Hollands Got Talent of zo. Hallo? Wie ben jij? Is dat politie? Zit ik ze nu dood? Ik zie niet wat er gebeurt. Ik zie niet wat ik doe. Hallo? Oh, ik ben dood. De challenge is weer gelukt. Dus we gaan naar de volgende challenge toe. Voor de volgende challenge was ik benieuwd hoe goed ik het zou doen in een shooting range zonder bril op. Dus dat gaan we eens even testen. Maar eerst ga ik proberen de weg te vinden naar de shooting range zonder bril op. Zo, die gaat af. Ik kan mijn navigatie ook amper lezen. Dus ik heb dan wel weer het geluk dat ik wel vaker GTA heb gespeeld. Dus dat ik een klein beetje weet welke kant ik op moet. Maar ja, daar kom je ook niet zo heel ver mee. What the hell? Hoe komt die nou in één keer vandaan? Hier, ik ga gewoon achteruit verder, jongen. YOLO. Hallo, pas op. Ik ben blind en ik rij achteruit. Dit is... Waarom reageer je zo agressief? Meneer, ik ben gehandicapt. Daar kan ik ook niks aan doen. Dit vind ik echt onacceptabel. Ja, dankjewel voor de lift, hè. Maar dat was echt gewoon totaal de kant waar ik niet op hoefde te gaan. Dankjewel, meneer. Fijne dag, meneer. Oh, paal, denk ik. Het was in ieder geval hard. That's what she said. Probeer een beetje op volle snelheid te rijden, maar ik rijd het overal tegenaan, joh. Let op. Oh, die skills. Ho! Niet normaal. En als het goed is hier de shooting range. Dus ik parkeer hem gewoon vol tegen de muur of zo. Hoppatee. Oh. Oh. Sorry, meneer. Sorry. Het spijt me, oké? Ik ben gewoon blind. Ik zie gewoon niet zoveel. Bedankt voor het begrip. En nu sla ik op je smoel. Omdat je gewoon, ja, irriteert me gewoon een beetje. We gaan naar de shooting range. Hallo, ik ben blind en ik wil graag op dingen schieten. Dankjewel. Hallo, mannen. Ik ben er klaar voor. Ik zou wel ergens ver weg gaan staan, want misschien schiet ik je per ongeluk door je hoofd heen, omdat ik zeg maar niet zoveel zie. Maar ja, dat is op eigen risico, want ik heb het van tevoren gemeld. Dus als je er niet naar luistert, dat is gewoon totaal je eigen probleem vanaf nu. Ja, ga maar weg. Het is heel veilig. Een goed besluit. Wacht, ik wil even lezen wat er allemaal gezegd wordt. Oké, we gaan het waarschijnlijk tegen die man opnemen. Ja, hoe dichter je bij de roos komt, hoe meer punten je krijgt. Dat is logisch natuurlijk. Moet je kijken wat ze hebben. Het is een railgun, jongens. Nou, dan gaan we lekker met de railgun schieten. Brilletje gaat af. En wij gaan lekker beginnen. Waar is de target? Zo, ik had hem in ieder geval wel. Oh, was dat een target? Is dat een target? Serieus, ik zie het niet. Is dat... Oh, dat was wel een target. Hoppatee. Nog een keer. Oh, ik moet even reloaden. Even rusten. Rustig, niet bewegen. Het is al moeilijk genoeg. Oké, rust. Rustig aan. Oh, die was mis. Blijf staan, hè. Hier. Hoppa. Hop. Oké, welke zou ik eens kiezen? Wow, ik zie ze gewoon allemaal naar de kloten. Hop. Oh, die was mis. Vind je het heel gek? Oh, die is ook mis. Nee, jongen! Ik had hem gewoon raakgeschoten als je gewoon niet was geswitcht. Ik krijg er hoofdpijn van. Oh, de tijd is bijna om volgens mij. Failed? Toch? Ja, daar staat failed. Oh, dit is zo irritant. Ik begin echt ontiegelijke hoofdpijn te krijgen, jongen. Echt niet normaal. Maar we gaan door tot het bittere eind. Zo ben ik opgevoed, denk ik. Heb je ge... Wat? Ik heb hier geen woorden voor. What the fuck? Het is mijn eigen auto en die rijdt mij dood. Oh mijn god, zelfs met bril op kan ik niet rijden. Wat is dit nou weer? Oh damn. Ik wil hier even een replay van zien. Dit was echt te mooi gewoon. Replay time. Dankjewel. Volgende challenge die we gaan doen heeft alles te maken met de motor. Als je mij vaker GTA hebt zien spelen, dan weet je dat ik totaal niet kan motorrijden. En dat ik altijd dood ga. En nu gaan we lekker motorrijden. Zonder bril op. Dus dat wordt nog wat. Nou, bril is af. Hoppatee, let's go. Er rennen de auto voorbij, dus ik weet dat ik er zometeen omheen moet. Hier, kijk. Hoppatee, gewoon een bergje af. Ik zie helemaal echt helemaal niks. Ik zweer het, gaat zo hard. Oh shit. Oh mijn god. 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 Dat is een muur. Ja, dat is een harde muur. Want ik ben dood. Wat is het ineens heerlijk pokkenweer. Het regent. Het bliksemt. Maar het regent geen meters bier. Dat vind ik dan wel weer een klein beetje jammer. Eigenlijk was het de donderd en het bliksemt. Maar ik heb schijt en Guus Meeuwis. Wat? Sorry meneer. Maar ik spanne eventjes mijn motor onder uw auto. Dat hoef je niet zo arrogant te doen. Ik vond het zo leuk op de motor. Ik ga het nog een keer doen. Brilletje gaat af. En dan gaan we waarschijnlijk weer heel snel dood. We gaan natuurlijk wel op de tegenliggende baan rijden. Want anders is het te makkelijk natuurlijk. Holy fucking shit. Holy shit, ik leef nog wel. Goed, we hebben weer genoeg motor gereden. Het is tijd voor een deathmatch. De bril gaat af. Eerste de beste job ben ik gewoon gejoined. Ik heb alleen een jerrycan. What the fuck? Meneer, what the fuck? Ga eraf, meneer. Waarom zijn jullie aan het vechten? Ik sla je kapot. Oh! Oh, op je achterhoofd. Op je... Ah, waarom doe je dat? Is hij dood? Had ik iemand? Ik heb geen idee. Rent weg voor je problemen. Ik ben je probleem.
Oh, nee, niet slaan. Dat vind ik niet aardig. Waar ben je nou? Nou, ik ben er nu al klaar mee, hoor. Ja, joh. Ik had gewoon een kill. Niet slecht voor iemand die gezakt ziet. Dat was het weer. Druk op het duimpje omhoog als je het leuk vond. En tot de volgende keer. Later. Oké, let's go. Hij staat aan. What the fuck? Oké, nog een keer proberen dan.